jongen, fijn dat je er bent. Je bent hier bij de huiskamer van Oldebroek en dit is de plek waar al die oudere mensen elke dag weer, iedereen is hier gewoon elke woensdag weer welkom. En dit is een plek om nieuwe kracht op te doen, Jaap. Kom mee. Dit is, kijk, de deur staat altijd open, Jaap. Hier, woensdagmiddag, je hebt hier allemaal mensen die elkaar ontmoeten. En er is echt, het is één grote bron van kracht. Hier, kijk eens. Ja, ik heb de beste plek denkbaar voor je hier. Ga zitten. Kijk eens. Ja, je hebt de beste plek hier. De tafel, de bekers vloeien over. Het is hier een weldaad. Geniet ervan. Ja, dit is de plek waar je nieuwe kracht krijgt vandaag.